Hey allemaal, fijn dat je kijkt naar een nieuwe video. Welkom als je nieuw bent. Mijn naam is Hanne en ik upload elke vrijdag een video over poetsen, receptjes, boodschappen en dergelijke. Dus als dat iets is wat jou interesseert, dan mag je altijd blijven kijken naar mijn video's. Zoals jullie juist zagen, heb ik ook al een lading handdoeken in de droogkast gestopt. Die waren al uitgewassen in het wasmachine. Dus denk eraan, het is altijd handig voordat je begint met poetsen om ook in één keer was in je machine te steken, zodat dat ondertussen ook al bezig is. Ik draag de laatste maanden altijd handschoenen als ik ga afwassen. Omdat je zit eigenlijk met je handen in warm water. Dus dan zet je poriën open. En dan doe je daar nog afwasmiddel in het water. Ja, dat is tenslotte ook nog altijd gewoon een chemisch product. Wat dan nog makkelijker in je handen kan trekken. Omdat je in warm water aan het afwassen bent. Dus ik heb dat eigenlijk nooit echt gedaan, maar ik zeg het, sinds een paar maanden ben ik me daar toch wel bewust van en doe ik handschoenen aan voor de afwas. Doen jullie handschoenen aan voor de afwas of niet? Het werkt wel minder fijn, moet ik zeggen, maar ja. Got me drowning, feel like running away, but I'm staying. I need your love and not a haven, no one man show. I'm somewhere in the middle, try to find myself again, but life is one big riddle. Hier ga ik nu alle oppervlakte afvegen in de keuken. Je gaat zelfs zien dat er op onze kookplaat zelfs nog een paar van die witte verfspatten hangen. Dus daar heb ik even wat extra product op moeten sprayen en laten intrekken om die er ook nog vanaf te krijgen, want ja, dat moest er echt nog wel eens vanaf. Denk er ook aan alsjeblieft om deze video te liken en om je te abonneren op mijn kanaal. Als je de video leuk vindt natuurlijk. Remember I was laughing in all the photos that you took, but now it looks like acting, like we were fiction in a book. Guess it's the way it goes, and I will never know why you left.
Look to the left, look to the right. Nothing can stop me in the night, like I am leaving all the bad stuff and trying to remain so strong. I know it's good if I move on. I got it, I gotta go, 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 running to better times. Go, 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 from my emotions I'll go, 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 running to better times, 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 to better times. I look to the left, look to the right. En nu ga ik de vloer poetsen met de Bissell Crosswave. Ik heb een video gepost afgelopen woensdag over dit apparaat. Een review eigenlijk, want sommigen van jullie hadden mij gevraagd om wat meer reviews te doen. Dus ik heb dat in een aparte video gegoten. Dus als je interesse hebt of je wil meer uitleg en echt zien hoe het apparaat werkt en wat je allemaal nodig hebt en hoe je het daarna ook weer oppoetst. En kijk dan even de video van woensdag. Ik heb hem niet te lang gemaakt. Het is een video van 5 minuutjes, zodat je snel alle info hebt die je nodig hebt. Het is eigenlijk een machine waar je tegels, parket die vernist is, hè? Dus als je parket vernist is, en tapijt mee kan reinigen. Dus ook deurmatten. En ja, meer ga ik nog niet zeggen. Dus moest je geïnteresseerd zijn, dan kan je de video van woensdag kijken. En ik heb het product ook gelinkt in de beschrijving van de video. Scattered in mud, it's alright. You're giving me a lie again. And tell me what you want. This time I won't take it to the heart. 'Cause I know we won't make it out. I've heard it all before. Yeah, tell me what you want. Let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out. We've heard it all before. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. Hier heb ik nog een klein receptje voor jullie. Het is een receptje voor overnight oats. Ik weet dat er heel veel recepten van te vinden zijn, maar eerlijk is eerlijk, die zijn niet altijd even lekker. En dit recept vind ik nu eigenlijk wel goed. Dus je begint met een schepje. Ik gebruik een schepje van 80 milliliter. En als je een schepje van 80 milliliter vult met havermout en je weegt dat, dan heb je zo'n 40 gram havermout. Dus dat is eigenlijk juist een portie. En dan doe je er 2 schepjes vloeistof bij. Ik heb gekozen voor sojamelk, maar je dan ook gewoon zo'n proteïnedrankje gebruiken. Eigenlijk wat je zelf wilt. En dan qua zoetstof kies ik voor honing. En ik doe er ook kaneel bij voor de lekkere smaak. Maar hier ben ik de mist in gegaan, want eens dat je vloeistof erin zit, dan krijg je die kaneel niet meer geroerd. Dat lost gewoon niet op. Dus een tip hiervoor is, en het werkt, want ik doe het eigenlijk altijd zo. Een tip is om je kaneel met je havermout te mengen wanneer dat dan nog droog is. Dus eigenlijk helemaal in het begin. En dan pas je vloeistof erbij te gieten. En dan eindig ik met iets van fruit. En ik heb er ook een beetje pindakaas in gedaan voor de proteïne. Hier heb ik nu banaan gebruikt, maar appel is ook heel lekker. Hey allemaal, ik film dit op het einde van de video. Gewoon om jullie te bedanken dat jullie tot hier gekeken hebben. En om ook te zeggen dat ik het geweldig zou vinden als jullie gaan abonneren op mijn kanaal. Wat helemaal gratis is. Sowieso fijn dat je gekeken hebt en ik zie jullie volgende week. Dag! It's alright, so let's move on.